Lakbaai lijkt stil, maar onder die stilte moet water blijven bewegen. Als waterwegen dichtslibben, raakt het gebied uit balans. Dan krijgen mangroven het moeilijk. En wat verdwijnt, komt niet vanzelf terug. Voor lak zijn de waterwegen heel belangrijk. Je hebt een watercirculatie nodig, dat er vers water komt, dat het zoutgehalte niet te groot is. Daarom wordt hier niet gewacht tot het te laat is. Waterwegen worden opengemaakt. Lagunes worden weer met elkaar verbonden. Jonge mangroven krijgen opnieuw ruimte om te groeien. We hebben 3,8 kilometer aan waterkanalen hersteld. En dit ondersteunt het hele mangrovengebied, bijna 200 hectare aan mangrovengebieden. Dus het verbetert de hydrologie en ook de leefomgeving als het gaat om zeedieren binnen het mangrovenbos. Daarnaast zijn er ook ongeveer 3700 mangrovenplantjes aangeplant. En dit is eigenlijk over een hele kustlijn van bijna 8 kilometer gedaan. Herstel werkt. Maar bescherming vraagt aandacht. Elke keer opnieuw. Want lak blijft kwetsbaar. Wat vandaag open is, kan morgen weer dichtslibben als druk van buitenaf blijft toenemen. En de gebieden die al aan het achteruit gaan waren, waar bijvoorbeeld een heleboel rode mangroves sterven, zien we dat de rode mangroves terugkomen. We zien de vissen weer komen, dus we zien echt het effect van wat we doen. Dus we proberen alle kanten en alle bedreigingen voor de mangroves onder controle te houden en daar iets tegen te doen. Lak leeft als we blijven ingrijpen. Verdedig wat dreigt te verdwijnen.